Meneer, waar wordt u nou echt boos om? Ik zou het niet weten, jongen, maar misschien wel om jou, omdat wij midden in de rondleiding zitten. Oh. Bram, in de buurt. Welkom bij een nieuwe aflevering van Bram in de buurt. Vandaag staan we in Leeuwarden, ook wel bekend als Jouwert. Met de brandende vraag, waar word jij boos om? Ik ben Tjepke, dit is Jartamme, mijn vriend. En wie ben jij erin te zien? Waar word jij nou echt boos om? Onrecht, denk ik. Mensen die met het telefoontje lopen te pielen als ze op straat lopen, ja. Fietsen. Ik ben eigenlijk nooit echt boos. Ik ben wel vaak eens teleurgesteld. Dat is... Mag dat ook? Ja, dat mag zeker. Ja. Kijk, jij hebt ook weer je telefoontje, zie. Zit je met mij te praten, zit je weer aan zijn telefoon. Ja, sorry, ik moest even wat checken. Alcoholvrij bier en nee, zonder alcoholvrij bier is er geen leven. Precies dat. Jij weet hoe dat te voegen. Je weet hoe dat te voegen. Sophie, even de kwek. We zijn even bezig. Ik sta hier naast Isa en naast... Pieken. Ja. Pieken en Isa. Pieken, wat maakt jou echt boos? Als ik geen eten krijg. Ja. Ik heb een kort lijntje met de kinderbescherming. Graag. Ja. Pieken, heb je wel eens ook iemand een klap verkocht? Ja, zeker. Ja, mijn broer. Ja, ik ook. Allebei je broer. Dus jullie hebben een slechte verhouding met je familie. Bloed? Ziekenhuis. Leeft hij nog? Ja, dat wel. Anders had ik hier niet gezeten, denk ik. Maar wel hoofdpijn? Niet alleen hoofdpijn, wel meerdere dingen waar die pijn. Wat dan? Hoofdpijn, schouder, maag. Mag ik eentje proeven? Tuurlijk. Ja, lekker. Maar stel, jij rijdt op de weg. Ik snij jou af. En jij stapt uit je auto. Je doet mijn deur open. Wat zeg je dan? Heb je ooit wel eens gekeken in je spiegels? Bedoel je daarmee dat ik lelijk ben? Nee. Of je wel eens je spiegels gebruikt als je aan het in- en uitvoeren bent. Maar en stel, er komt hier een man langs met een enorm pak reuzel. Gooit het zo, flikkert hop op de grond. En hij loopt door. En een enorm pak wat? Reuzel. Wat is dat? Vet. Varkensvet. Oké. Ik snap het niet helemaal. Wij gaan weer door. Ien, twa, drie, vier, vijf, zes, zeven, acht, negen, tien. Weet je wat dit betekende? Laat het weten in de comments. Dit was Bram in de buurt van deze week. Volgende week zijn we er weer. En wil je nou alle afleveringen zien? Check dan even de link in de beschrijving. Oh, en je kan me ook luisteren op de radio bij Slam. Van maandag tot en met donderdag tussen 7 en 10. Oh, hartstikke mooi. Ik zou zeggen tot dan. En zoals we altijd zeggen... Tuut, tuut, tuut. De groetjes van Luut. Joejoe.